Welkom terug bij het laatste deel van Limburg vandaag. Ja, en tegenover mij zit het duo Joie de Vivre. Goedemiddag. Goedemiddag. Geniet van het leven. Ja. Hè, dat betekent de naam. Levensvreugde, plezier in het leven. Zo ja, wat is voor u de levensvreugde? Gezond zijn. Gezond zijn? Ja. En voor dich? Veel liefde aan elkaar geven. En dan bedoel ik niet alleen als man en vrouw zijnde, maar ja, want je iedereen bent in het getrouwd, algemeen. Hè? Ja. Ja, Al hoe lang? 9 jaar, in oktober 9 jaar. Want je hebt elkaar via de muziek ontmoet. Ja. Ja, vertel eens, hoe is dat gegaan? Vertel die het maar, Heidi. Nou, we hadden allebei een eerder duo. Ja. En onze collega's die stopten ermet. En weer wouden we dus absoluut niet stoppen met zingen. Ik deed koorwerk in de studio waar Harry met zijn vorige collega Ja, want toen was opnames een deed. van de Alpenzusjes Ja, geweest. klopt. Ja, 12 jaar. En Harry met duo Amazatie. En ik had de laatste jaar, of de laatste 3 LP's of CD's, had ik koorwerk gedaan bij Amazatie. En toen het de studio heeft dus neven elkaar gezet. En ja, En toen dat is zag eigenlijk... ze hem en toen dacht ze, wauw. Nee, andersom. Oh, nou. Ik zag Heidi binnenkomen Ja. en het eerste wat ik tegen de producer dacht was van... God, met alle respect is het maar moedig met die vrouw de bühne op zit. Dat gaat gegarandeerd voort. En het eerste wat Fred toen tegen me zag was van... kleine zit, daar zet ik dat maar goed in de kop, want dat gaat ik dus niet lukken. Zit er let maar eens op wat hij kleine gaat doen. Maar je toch? hebt dich wel lang laten spartelen. Ja, heel lang. Oh, is dat zo? Ja, Dan moest je altijd een hè. beetje doen bij mannen, toch? Ja, Je moest even sowieso. flink laten En ik heb werken. nog niet lang genoeg gewacht. Nee, hoe lang heeft het geduurd voordat het echt iets is geworden? Nou, ik geloof dat voor een maart al bij... Ja, dat was september, oktober en in maart woonde vooral bij. Nou, dus en dat het is valt zo, wel ik heb mee. hem lang laten Van Reuzen wachten. met, hè? Maar je kan heel spartelen. Ja, die optredens, hè, spatten de vonken ervan af. Is dat in uw relatie ook? Nog steeds? Nog 9 jaar? Ja, maar alle tweede kanten op. Zowel negatief als positief. We zien ontzettend impulsieve lui. Erg Allebei. naar boete touw. Ja. Ja, En dat dus botst af en toe. als het botst, botst het Botst goed. het goed. Maar we zien 10 jaar bij elkaar. Dus dat... Want dat liep me best wel lastig om en getrouwd met elkaar te zijn en samen te werken. Ja, vooral, ja, inderdaad. We waren echt 24 uur bij elkaar. Op Ja. de neus, op de lip. En dat is soms wel lastig, ja. Maar dat weet je goed vol te houden. Maar ja, Want je dat- zit al 10 jaar een duo. Ja, en dan was dat al wel een vrije leuven. We zien ook maar gewoon, doet normaal luieren. Dus gewoon Heidi en Harry. En het is niet bij ons altijd roze geur en maneschijn. Het zal een Nee, eerder want over die moeilijk roze zijn, geur en maneschijn, daar zou ik het ook wel even over willen hebben. Ja. Want ik ben ook natuurlijk gaan googlen. Hè. Ik dacht, Joie de Vivre, wie zijn dat precies? En ik kom overal bij de faillissementsrechtbank in Maastricht. Ja, Want uw inderdaad. website bestaat niet meer. Nee. Wat is er aan de hand? Nou, we hebben een brasserietje gehad in Kaarberg bij het winkelcentrum. Sinds 2006 hadden we dat. En we hebben ergens net voor de crisis hebben we weer de domme fout gemaakt voor een hoes te kopen in de veronderstelling dat dus oude hoes heel snel verkocht zou zijn. Dus we zaten al 4 jaar en langer hè, met dubbele lasten. En we hebben dus helaas in januari moeten zeggen van ja, het kan niet meer zo weer. We moeten ermee stoppen. En om dan met alles in orde te komen, hebben we natuurlijk zelf het faillissement aan moeten vragen. En daar hebben we nog veel moeten spartelen, want zo slecht hadden we het niet gedaan. Nee. Dus, maar ja, zodoende dus dat de zaak is het faillissement voor aangevraagd. En omdat ik met de rekeningen had liggen switchen van Joie de Vivre en van de zaak, hoe dan het snelste opgestort kost worden en zo, heb ik dat natuurlijk met moeten pakken. Maar het zangduo, dat blijft bestaan. Dat leeft. Ja, Ja, zeker. absoluut. Alleen Ja. dan in een andere bedrijfsvorm. Maar, Maar dat is een ander ja. verhaal. Dat Ja. is er allemaal niet toe. Ja, want je hebt er ook een liedje over geschreven. Van wat ze net zei, over de moeilijke periode. Ja. Het nummer wat je zo meteen gaat zingen, Bekijk het maar. Bekijk het maar. Dat gaat hij over. Harry, kun je het even vertellen? Ja, dat gaat er inderdaad over. En dus, het speelt niet alleen op ons twee, op ons verhaal, maar ik denk dat vrouwen zich daar in dat liedje kunnen terugvinden. Als het heel goed gaat, hebben ze ontzettend veel van. Maar als het eens een keer gaat minder gaat, dan leert ze een echte vriend pas kennen. En dat is dus ook gebeurd, hè, Heidi. Hoe moet dat via faillissement, Ja. bedoel je? Ja. Ja, doordat Ja. we met de zaken hebben moeten stoppen en het faillissement hebben moeten aanvragen. En we hebben behoorlijke trappen nagekregen van Van uw vriend. Of van hoeveel toen niet vandaag van dat gedacht. vrienden Inderdaad. waren. Ja. Ja. En wat de hoofdboodschap, dus de commissie in dat nummer is, dat we er alleen maar sterker uitkomen. En dat willen we ook doorgeven naar de lui. Want we hebben zoveel nog op de planning, want Joie de Vivre bestaat dus 10 jaar, dus ieder 25 jaar op de planken. Dat willen we heel goed gaan vieren 19 november. We gaan voor de 4e keer met dus eigen artiestenreis, gewoon van naar Turkije. Ja. We doen met aan een
musical van een kinderkoor in Maastricht. Ja, we hebben zoveel dingen. Eigenlijk sinds we de sleutel hebben omgedraaid, is alleen maar positief, positief, positief. En daar gaan we ook voor. Ja, Waar de vivre blijft bestaan. En voor de lui die hetzelfde met maken of goed maken, wat we hebben metgemaakt de afgelopen half jaar, zal ik zeggen, is dat eigenlijk dit liedje een hart onder de riem in te steken. Oké, nou, je moet er niet meer langer over kallen, je moet het gewoon lekker gewoon zingen. Wat de microfoons hier liggen, je hebt je eigen zangmicrofoons. Ja, dames en heren, dat waren Harry en Heidi van Joie de Vivre.